Ik denk al, En Cesar rende naar zijn tas om het blokje te pakken. Dat is het vogeltje met het laurier. Oh, die wordt heel snel gedaan. Ja? Ja, tuurlijk. Ik had die Kali Nee, je kan toch niet gaan naar de... nee, je gaat gewoon niet naar de Senaat. Die kan hier zo wachten. Dat is voor jou, niet geluid. Ja, kom maar eens even dichter. Had je nooit aangesproken van visioen aan de spanning? Ik ben het met Saskia eens. Ja, hier kijken, ik ben ook Ga gewoon naar de vergadering. Ja, jullie hebben gelijk. Als ik voor elk gevaar was geweken wat ik tot nu toe was tegengekomen, dan was ik nooit terecht gekomen waar ik nu zit. De machtigste man op de wereld. Gewoon. Het is al laat en Keizer en Calpurnia gaan naar bed. Oh, dat is Keizer. Het is midden in de nacht wanneer Calpurnia opeens wakker is. Ze heeft een rare droom gehad en daarom maakt ze Keizer wakker. Wat wakker? Ik heb gedroomd dat ons huis instortte. Dat is een slecht voorteken. Je moet morgen niet gaan. Er zijn zoveel slechte voortekens. Als je gaat, wordt het echt gedood. Ach, maak je geen zorgen. Er is niks aan de hand. Ik heb wel veel ergere dingen meegemaakt tot nu toe. Ik ga morgen gewoon naar de Senaat toe. Ik ga heus niet dood. Ik ga maar weer slapen. Alles komt goed. De volgende dag gaat Keizer gewoon naar de Senaat. Hij loopt naar de Senaat en hij wordt gebeld door een senator. Ondertussen probeert een andere senator hem te bellen, maar die krijgt hem dus niet te pakken, dus die krijgt de voicemail eraan. Ik heb heel belangrijk aan het doen. Ik ga met wereldheerser bier doen. Hoi Mr. Jules, ik ben waarschijnlijk het heel belangrijk aan het doen. Ik ga met wereldheerser bier doen. Hoi met Jules. Dank je binnen en aan iemand. Keizer, ga niet naar de vergadering. Dat is samen te doen. Ik wil dat jullie op tijd doen. Keizer loopt naar binnen, de Curia in. En meteen komt Tilius naar hem toe. Hij wil hem iets vragen. Ja, hey, zie dat. Ja, ik heb nog even gaan kijken, maar dit is geweldig. Geweldig. Kan je zien, Teknon? Oftewel, Filimi. oftewel. Jij ook, mijn zoon. Ik ook, mijn zoon. You too, my son. Figures